gaat het festival officieel worden geopend. De opening met Gedaan door het Kommen was natuurlijk hartstikke mooi om het eerste item te zijn van dit prachtige festival. Ja. Wij zijn vooral hier omdat wij dit jaar een tour zijn gestart voor 75 jaar bevrijding. En het Jazzfestival wilde daar ook aandacht aan besteden. Dus daarom zijn wij eigenlijk hier gekomen met als thema een beetje in ons programma 75 jaar bevrijding. Ongelooflijk veel zin in. Ja, ik ben altijd heel even spannend voor die opening. We moeten ook een paar woordjes spreken, zowel in het stadhuis als hier op het podium. Maar ja, het is goed gegaan. We hebben een hele leuke opening gehad. Al meteen de eerste mooie muzikale klanken. Zonnetje is er inmiddels bijgekomen, dus ongelooflijk veel zin in. Kan niet meer stuk. Wat hoor ik nou toch? Jullie hebben elkaar hier ontmoet op het Jazzfestival. Ja, inderdaad. 35 jaar geleden. Ja. Hoe ging dat? Ja, nou ja, liefde op het eerste gezicht. Je kijkt elkaar eens aan en denk je, nou, ja, wie weet wat komt, hè? Liefde op het eerste gehoor ook, denk ik. Ja, denk ik. Ja. En heeft hij je versierd met dansen? Ook dat. Ja? Ja, ja. Meteen bam. Ja, we zijn verwoed rock'n'roll dansers. Ja, en dat was hier op het Jazzfestival. Yes. Ja, inderdaad. Jubileum dan ook voor jullie? Ja, ook dat. Ja, ja. Burgemeester, ja, het lijkt wel een beetje carnaval, hè? Die vergelijking, 4 dagen geeft u de stad uit handen. In feite nu aan de muzikanten, die regeren de stad. Muzikanten regeren de stad, overal waar ze vandaan komen. Het publiek regeert de stad, overal waar ze vandaan komen. Breda heet ze van harte welkom en de stad is in goede handen van de jazz. Breda nu.